tafel, goedenavond allemaal. Het was quasi altijd de naam Abdelhamid Abaoud die viel als het over het brein achter de aanslagen in Parijs ging. Maar vandaag lezen we in de morgen toch iets heel anders, Rudy. Salim Ben Ghalem, waar komt die ineens vandaan? Uit de morgen? Nee. Er is een onderzoekscentrum dat op basis van veiligheidsdiensten en met goede contacten bij inlichtingenbronnen een lijst heeft opgesteld om het netwerk te reconstrueren. En ja, die naam viel daar als degene die vanuit Syrië de zaken coördineerde. Nu, de speurders wisten wel al een tijdje dat er telefoontjes gepleegd waren en dat er allicht iemand anders achter zat, een mysterieuze figuur, waarvan nu de naam is ingevuld. Maar dat moet dan vanuit de States komen. Het is toch opmerkelijk dat dat plotseling dan... Ja, maar dat is een netwerk dat blijkbaar met correspondenten zo wat overal ter wereld werkt. Dus dat, ja, via het internet, dat is helemaal verspreid nu. Ik ben er vandaag eens naar gaan kijken en uitgebreid op geweest. En dat is fascinerend. Ja, want dat netwerk, wat leer jij daaruit? Wat wist je nog niet, laat ons het zo zeggen? Ja, een boel namen natuurlijk. En ook hoe dat zij er dan toch in geslaagd zijn om de link te leggen met wat zich in Syrië afspeelt. Want dat is hetgeen waarover we in het duister tasten natuurlijk. Want laten we wel wezen, Abaoud was allicht wel de plaatselijke commandant. De man die op het terrein, zeg maar, de sergeant van het veld eigenlijk hier, de zaken coördineerde en uitvoerde. De man die ze bedacht heeft en die eigenlijk, voor zover ik begrijp, de stromen verzorgt tussen wat zich bij ons afspeelt en Syrië. Want het is meer dan eigenlijk een cel, zoals ze zeggen. Het is eigenlijk een brede stroming van middelen, wapens, van mensen die over en weer reizen en die op die manier eigenlijk gecoördineerd worden. Maar ze zeggen wel dan, hij had Abaoud dan, had blijkbaar niet de capaciteiten om dat allemaal te doen. Dat is een psychologisch oordeel over al dat niet. Dat zei men al een tijdje, dat men moeilijk kon geloven dat Abaoud het verstand had, zeg maar, hè, om dit soort dingen te organiseren en het charisma om dat te leiden en zo. Abaoud is wel degene die, als je de onder deze man, hè, als je daaronder nu naar Abaoud gaat kijken, dan zie je wel dat ook Abaoud al die andere mensen kende op een of andere manier. Uh-huh. Dus in de voorbije jaren. Dus wie nu wie gerecruiteerd heeft, dat blijft onduidelijk. Want wat men er nu van maakt, van het grote superbrein, dat hij zou verantwoordelijk zijn voor het recruteren van 1500 jihadis. Alsjeblieft. Dat wordt ook gezegd. Nee, dat zeg je van... Wat ik wel straf vind, hè, want de Fransen, ja, in het begin hebben ze ook naar België vooral gekeken. Als je nu leest, die Ben Ghalem, waar we de topfiguur dan zo gezegd, heeft daar 6 jaar in de cel gezeten, tussen 2002 en 2008, en is daar geradicaliseerd. Ja, absoluut. Dat is het patroon dat je wel altijd bij iedereen ook terugvindt. Ook bij Abaoud, ook bij de mannen die Koulibaly en zo, die in de Joodse supermarkt hebben aangevallen en ook Charlie Hebdo. Maar in de gevangenissen gebeurt het dat mensen die daar terechtkomen, die onder leiding van een of andere mentor, die radicaliseren en die leggen verbanden met elkaar, die leggen contacten. En op die manier zie je hoe dat hele internet gebeuren. Dat is zoals een ster die zich verspreidt, hoe die met elkaar meesleuren. Je zegt daar inderdaad, en als je zegt daar een mentor, hè, want dat staat ook zo beschreven, ene Olivier Corel. Ja, zevig intussen. En die man, dus op basis waarvan die andere zou geradicaliseerd zijn, die Ben Ghalem. En die man, die Corel, die is op dit ogenblik op vrije voeten in Frankrijk. Ja, dat is een vreemde zaak. Hè. Hij wordt zowat de witte emir genoemd, hè, de blanke emir, een Syrische Fransman. Maar je kan hem blijkbaar niet vastpinnen op iets. Hij heeft een straf gekregen na een inval 10 dagen, denk ik, na in november vorig jaar, hè, na die aanslagen in Parijs, zijn ze bij hem binnengevallen. Ze hebben alleen een jachtgeweer gevonden. En voor het overige heeft die man wel wat vreemde vrienden gehad. Er zijn een aantal mensen die bij vroegere aanslagen in Frankrijk jaren geleden bij hem geradicaliseerd zouden zijn. Maar blijkbaar, ik vind het ook vreemd dat, en ik weet ook niet in welke mate de wetgeving, hoe ver men daarin kan gaan, dat iemand die verantwoordelijk is voor het radicaliseren, het extreme gedachtegoed verspreiden, dat die dan niet kan gearresteerd worden en blijven. Maar dat is blijkbaar op die manier. Men heeft niks, dat blijft plakken. Anders ben ik zeker dat ze die zouden in de gevangenis. Wat moeten we daar nu van denken? Oké, het gebeurt, het is schinder allemaal gebeurd. Er wordt gesproken van een campus bijna, met bijna afgestudeerde jihadstrijders. Ja, maar dat is niet nieuw. Maar kan je daar dan wel vat op krijgen? Als de Fransen nu ook geconfronteerd worden met het feit dat die topfiguur een Fransman is die zo lang in Frankrijk heeft gezeten en dat daar die radicalisering gebeurt. Ik zou geen onderscheid maken tussen topfiguren België, Frans. Dat is één wereld voor hen. Die reizen over en weer en die hebben elkaar al leren kennen vroeger. En die kennen elkaar, die hebben samen kinderen in opleidingskampen gezeten. Die kampen, dat ging al van in de tijd van Osama Bin Laden en Al-Qaeda was dat ook zo. Je had trainingskampen waar mensen opgeleid werden, waar ze elkaar leren kennen en uitgestuurd worden.
Wat wel verontrustend is, is natuurlijk dat, ook wat de Fransen hebben toegegeven, dat er het voorbije jaar, men spreekt van 11 aanslagen die verijdeld zijn geweest of zo. Mm-hmm. En dat er nog altijd de grote vrees bestaat dat er aanslagen kunnen gepleegd worden. En daar roepen ze ook toe op, hè, want dat gaan we ook eens bekijken. De video natuurlijk die verschenen is ook met enkele Belgen, Bilal Hadfi en dergelijke, die ze gisteren de wereld, IS gisteren de wereld heeft ingestuurd. Bilal Hadfi, dat was hem. Hè. Ja. Plotseling zie je daar een jonge gast, enkele jaren geleden liep hij school in Brussel. En nu, want die beelden hebben uiteraard niet getoond, onthoofd hij mensen voor de camera. Ja, ik heb de volle 17 minuten uitgezeten. Voor je hebt alles gezien? Ja, ik heb alles bekeken. In de eerste plaats is het natuurlijk zoals gebruikelijk, maar nu nog weer een nieuwe dimensie van ongelooflijk professioneel gemaakt. Het is bijna een detective-serie van internationale allure. Hè. Als je ziet hoe het opgebouwd is. Hannes, daar zeg je ook van, want je hebt dat er straks gezegd. Van, het is de taal van de jeugd eigenlijk. Hè. Ja, klopt. Het is een actiefilm. Het ziet eruit als een game. Ook de grafiek die ze gebruiken in beeld. Zo, ja, maar halverwege kantelt het. Halverwege beginnen ze met de echte gruwelen. Vanaf halverwege krijg je de profielen van elk van die verschillende in hun ogen martelaren. Hè. Dat zijn die, in hun ogen zijn ze martelaren. En dan beginnen ze, elk van hen begint dan zijn boodschap aan de moslimbroeders in Frankrijk en allicht ook België te brengen en met onthoofdingen bezig te zijn. En dan wordt het niet alleen ranzig, dan begrijp ik ook niet goed meer in welke mate men de jongeren hier daarmee nog kan aanspreken. Dan moet het toch wel een heel speciaal deel van de psyche gaan. Is dan toch ook iets van, kijk eens welke status je krijgt als je dat gedaan hebt? Je wordt martelaar. Het gaat over een held in Parijs. Ja, het zijn helden natuurlijk. Hè. Maar wat er ook heel belangrijk is, is de boodschap die ze erbij vertellen. Hè. En je merkt, dat is echt de taal van de propaganda, telkens opnieuw hetzelfde erin hameren. Ik heb eens uitgevlooid zo wat zo de boodschap was. Dit is nog maar het begin. He, dat is een belangrijke. En wij terroriseren al diegenen die ons ook terroriseren. Jullie bombarderen ons, dus wij zullen jullie bombarderen. Dat is een boodschap die al 10 jaar geleden in de tijd van Al-Qaeda ook gebracht werd. En dan vooral, en dat is het meest opmerkelijke, réveillez-vous. Ontwaak moslims overal. He. Eigenlijk een oproep doen, een beroep doen op. Als jullie dat ook doen, dan worden jullie zoals wij. En wat moeten we verwachten, denk je? Want Europol, de baas van Europol, zegt vandaag, er komen nieuwe aanslagen aan in Europa. Dat filmpje eindigt ook met Cameron, de Britse premier. Het gaat over Engeland. Hoe moet je dat inschatten, denk jij? Ik denk dat dit een taak is voor de, niet voor militairen in de straten, dat is voor onze veiligheid, een gevoel van veiligheid te geven, maar wel voor de veiligheidsdiensten, om zoals ze vorig jaar ook al gedaan hebben, denk aan verviers waar men in geslaagd is, om dat tegen te houden. Om daar ongelooflijk nauwgezet mee bezig te zijn, om te infiltreren, om op het terrein, maar ook en vooral om het internet af te speuren. Ja, dat is overuren blijven draaien, vrees ik, voor onze veiligheidsdiensten, om die tegen te houden. Want de dreiging is er. Hè. Ja. En dat is zoals het begonnen is. Hè. Ze verliezen kinderterrein. En het laatste jaar zie je bijna in correlatie, als communicerende vaten, zie je meer aanslagen plegen en dreigementen uitoefenen tegen ons. Ze hebben een actieterrein in dat opzicht. Laten we hopen dat we het kunnen vermijden. Ook dat nieuwe centrum in Amsterdam dat geopend is, antiterreurcentrum. Okay. Onze reporter Karin Klaassen, die hebben we vandaag opnieuw naar het vluchtelingenkamp, moet ik zeggen, in Duinkerken gestuurd. Want alsof het daar nog niet koud en smerig genoeg is, zouden er ook nog eens mazelen zijn opgedoken. Net als in Calais trouwens, zeer besmettelijk. En zeker in zo'n omstandigheden met veel mensen dicht bij elkaar, is dat toch iets wat je absoluut onder controle wil houden. Maar lukt dat ook? Ja, sinds zaterdag de mazelen zijn uitgebroken in de jungle van Calais, zijn heel wat mensen bang om besmet te geraken. Nu, zelf kan ik dat gevaar niet zo goed inschatten. En voor ik pols hoor te gaan nemen in een ander vluchtelingenkamp in Duinkerken, vraag ik het hier bij een viroloog in Gasthuisberg. Hoe moet ik die situatie inschatten? Moet ik mij zorgen maken? Loop ik gevaar? Ten eerste, men is nog niet volledig zeker dat er mazelen is. Dat is één. Ja. Het aantal gevallen gaat ook niet groot zijn. En u bent gevaccineerd, dus u bent beschermd. Maar ik als gevaccineerde kan wel een
de mazelen overbrengen van de ene persoon naar de andere persoon. Stel, ik ben vrijwilliger. Kan dat? Wel, dit is natuurlijk onzin om zo te denken. Ik bedoel, die mensen geven die kinderen ook continu aan elkaar door. Het is niet zo spijtig genoeg dat daar duizenden vrijwilligers rondlopen. Het schandalige is dat er niet gevaccineerd wordt. Dit was te voorzien. We zijn 2 uur later en in de jungle van Duinkerke. Ik heb afgesproken met Afra, een hulpverlener uit Gent. Zeg, en heb jij dat nu bevestigd gekregen, dat er hier ook mazelen uitbreken? Ik heb het vanochtend gelezen van Calais. Ja. En dan heb ik het zien circuleren op Facebook van Duinkerke, een paar gevallen. Maar ja, op zich, als mensen het niet gehad hebben, het is wel heel besmettelijk. Hè? Ja. Het is sowieso heel gevaarlijk. Hè? Officieel zijn hier nog geen mazelen uitgebroken, althans volgens Artsen zonder Grenzen. Maar het is moeilijk om alles nauwgezet in de gaten te houden, want gestructureerde medische opvang bestaat hier niet. Did you hear anything about the measles or what's going on now? They go to Calais and it's mainly Syrian Kurds, so then they come here. Right. Yeah. So they're guessing that it might come. In deze geïmproviseerde hut slapen Saber en zijn kinderen al 5 maanden lang. Zijn kinderen zijn niet ingeënt, vooral zijn jongste dochter loopt bij een mogelijke besmetting het grootste gevaar. Are you worried about that kind of stuff or no? Yeah, we are worried about it. Yeah. Because nearly about 10 days ago somebody is calling, they are coming in here. Maybe exactly in the toilet, when they go to sit on the toilet, maybe this sick is go to there. Pour l'instant, pas de rougeole, pas de varicelle, pas de grosses maladies. Là, c'est des grosses bronchites ou alors des diarrhées avec des virus dans l'estomac, quoi. Mais parce qu'il y a pas, il y a un seul point d'eau, donc pour se laver les mains, c'est un peu compliqué. Il y a des gels, tu sais, les gels hydroalcooliques, là. Ça, c'est pas mal, mais bon, c'est ça, c'est qu'il y a beaucoup de bactéries en fait qui passent d'une personne à une autre, comme il n'y a pas beaucoup d'hygiène. Als er voedsel tussen ligt, is dat slecht. Hè? Er zijn ratten, dus dat is ook wel een probleem. Hè? Ja, die brengen ook ziektes. Ja, dat is absoluut niet gezond. Hè? Ay, er zijn mensen die zeggen dat ze wakker worden met een rat. Een ideale broeihaard dus voor ziektekiemen. En dus is een echte epidemie voorkomen hier van levensbelang. Afra hoopt nu op een vaccinatiecampagne van de Franse overheid. Alleen is het nog niet zeker wanneer die er precies komt. Ik maak me echt geen zorgen over mijzelf. Allee. Ik denk, gelijk dat die man zei, de voornaamste dingen zijn onderkoeling, te weinig eten, longontsteking, diarree. Ja. Dat zijn dingen die je makkelijk oplost als je comfort hebt, als je luxe hebt. Je pakt een paar pilletjes, je eet goed, je slaapt goed. Hier natuurlijk niet, hè. De komende dagen wel geen vriestemperaturen meer, dus dat is misschien dan toch een beetje goed nieuws. Morgen begint Te Gek aan een nieuwe campagne om psychische problemen beter bespreekbaar te maken. Een campagne op school, want dit jaar gaat het over jongeren. En als ik u vertel dat 1 op de 5 jongeren ermee te maken krijgt, dan weet u dat er nog veel werk is. De ambassadeurs die zien er alleszins geweldig uit, hè? Selassou en Sayadou Moni. Sanne, wat gaat er precies gebeuren? Je gaat morgen spreken op een school in Zaventem, dacht ik, hè? Ja. En dat zal dan eigenlijk het begin betekenen van de scholencampagne van Te Gek, die dus loopt dit voorjaar nog en heel volgend schooljaar. En dat is de perfecte plaats ook. Het is vaak in die omgeving en op die leeftijd dat het voor jongeren ook echt moeilijk begint te worden. Mm-hmm. En wat kunnen scholen dan doen? Dus scholen kunnen eigenlijk een pakket samenstellen. Dus er zijn heel veel diverse dingen die scholen kunnen aanbiedingen eigenlijk. Dus bijvoorbeeld ervaringsdeskundigen die komen praten in de klasse over wat de school eigenlijk kiest, onderwerpen wat de school kiest, zoals verslavingen, depressie, angst. Ook heel veel... Strip gemaakt, zie ik, want die heb ik al gekregen. Strips, boeken die de jongeren dan krijgen, muziektheatervoorstellingen, ook workshops die eigenlijk strategieën aan jongeren geven om om te gaan met hun gevoel, om hun geluk te verbeteren, om hun weerbaarheid te versterken. En ook vooral voor de leraar specifiek, ook tips om hoe te zien wanneer een jongere in problemen zit, hoe daarmee om te gaan. Dus echt, er is eindeloos veel aanbod. Zeg je dat, had jij misschien destijds ook wel fijn gevonden op school? Ja. Ik weet niet hoe het, want doe je verhaal eens. Ja, dus mijn problemen zijn eigenlijk op mijn 15e begonnen. Inderdaad, zoals Selassou zegt, als je in het middelbaar zit, hè, dan is het een heel moeilijke periode. En hoe oud ben je nu? Nu ben ik 19. Ja. Ja. Dus 4 jaar geleden. 4 jaar geleden, ja. En dan heb ik een eetstoornis gekregen. En dat is eigenlijk vrij snel
bergaf gegaan. Mijn moeder is daar wel heel snel achtergekomen. Ze heeft heel snel hulp ingeschakeld. Maar ik zat eigenlijk al zo vast dat dat heel lang heeft geduurd vooraleer dat ik daar uit ben geraakt. Ook verschillende opnames gehad. Dus ja, ik denk dat inderdaad zo'n campagne inderdaad wel... En hoe was het toen bijvoorbeeld op school? Het is niet evident om daar als jongere over te praten. Nee, ik heb dat eigenlijk op school niet verteld. Ook toen ik opgenomen werd, heb ik het excuus gebruikt dat ik klierkoorts had en dat ik daarom niet naar school kwam. Ja, ik was daar wel voor beschaamd en in het begin ontkende ik dat ook gewoon van oh, ik heb geen probleem, dat is allemaal zo ernstig niet. Zelfs toen ik voor de eerste keer opgenomen werd, zei ik nog van ja, maar ik heb geen probleem. Dat is allemaal niet zo serieus. Het is voor jou ook herkenbaar eigenlijk, hè? Ja, absoluut. 14 jaar, 15, dat is echt, dat was bij mij ook echt het begin. En ik had ook niet per se het gevoel dat ik ergens op school bij iemand of bij een instantie terecht kon. Gelukkig had ik thuis wel die opvang, maar er zijn heel veel jongeren die dat thuis ook niet hebben. Dus vandaar dat die scholencampagne zo van levensbelang is. Ja, hoe is het nu met jou? Want eind vorig jaar was het weer een beetje moeilijk. Het gaat beter. Het gaat beter. Ik heb terug evenwicht gevonden. Ik heb ook een lange vakantie genomen. Ik neem mijn medicatie zoals ik ze moet nemen. Ja, want die probeerde je af te bouwen. Maar die probeerde ik af te bouwen, ja. Maar dat is geen goed idee. Nee. Geen goed idee voor mij. Dus dat is terug... Het is soms nog moeilijk. Hè. Het gaat nog wel up en down. Maar ik snap het wel beter als het daar is. Van hoe moet ik ermee omgaan? En wat is het? En het is daarom ook de leeftijd die wij... Dat is het belangrijkste, want alles is nog nieuw. En dat is onoverkomelijk bijna dat gevoel. Terwijl het, als je ouder wordt, is dat makkelijker te plaatsen, hopelijk. Saja, je hebt dan gekozen om je verhaal voor de camera's te doen, ook hè, met de gekal van sinds afgelopen zomer. Waarom heb je dat gedaan? Want dat is moedig. Waarom heb je dat gedaan? Ja, ik zag eigenlijk in Psychology's magazine een artikel van Selassou. Ah, zij heeft jou... Eigenlijk wel, ja, ja. Ik zag een artikel van haar en, waarin dat zij dan heel openlijk over haar problemen getuigde. En ik zag dat de gek nog jongeren zocht om te getuigen. En ik dacht, ja, waarom niet? Ja. Als zij het kan, dan kan ik het ook. En dan ben je meegegaan naar Frankrijk, de fiets op, een col van, ik denk... 10% dat het was, 13 kilometer. Jezus, ja. En ze heeft, dames en heren, iedereen eraf gereden. Op de bergkoningin. Ik ben absoluut nog niet af. Ik werk elke dag aan mijn eigen. Ik probeer zo goed mogelijk te zijn. Oh my god. Ja, heb je daar veel reacties op gekregen? Goh ja, de documentaire komt pas woensdag uit natuurlijk. Maar tot nu toe, er is ook al een artikel verschenen in de Standaard. Ja, want je hebt je verhaal al wel een paar keer gedaan. Ja, ja, ja. Dus ja, tot nu toe zijn er heel positieve reacties opgekomen. Ook op school, mensen die dat zeggen van amai, knap, chapeau, moedig. Ook verrassend veel mensen eigenlijk die daar zelf naar mij toe komen en zeggen van ik heb ook een depressie gehad, ik heb ook problemen gehad. Ja, ja, praten doet praten. Ja, hè? Ja. Ja, absoluut. Sanne, toen ze je voorstelde voor dit project, gaat over jongeren. Je hebt zelf de problematiek gekend. Ik dacht, het is de best denkbare meter die er mogelijk is. Hoe heb je dat nu ervaren, het voorbije half jaar? Ja, als enorm veel voldoening gegeven. Meer dan een hitscore ooit zal geven. Ja, op welke manier? Voldoening. Ja? Ja, op een manier van... Uiteindelijk, ik denk heel veel na over de zin van het leven. Waarom zijn we hier? Een bearable lightness of being, daar kan ik echt veel mee struggelen eigenlijk, met dat gevoel. En dan gewoon het idee van, kijk, we kunnen ook andere mensen helpen. Wauw, wat een zalig gevoel is dat. Het idee dat we met onze eigen ervaringen mensen kunnen helpen en ja, het makkelijker en bespreekbaarder maken, dat is gewoon, ja... En kwetsbaarder durven opstellen, want je zei het net, woensdagavond is er hier op Canvas trouwens, die documentaire wordt uitgezet. Je geeft jezelf daar heel erg bloot. Besef je dat op dat ogenblik? En dat was oké voor jou om dat te doen? Ja, ja, want zoals je zegt, praten doet praten. Ik denk, getuigenissen van anderen is denk ik het meest waardevol voor de mensen die dat momenteel ook struggelen met psychische problemen. Ja, zoals Selassou haar getuigenis mij heeft aangezet tot praten. Kan dit misschien ook andere jongeren, al help ik één jongere. Dat is al prachtig dan. Ja, want het is niet altijd even makkelijk. Hè? Je bent ook een keer gedwongen opgenomen geweest. Daar heb je ook met je moeder over gepraat. En daar komt ook een stukje van voor in de documentaire.
Geloof me, dat was het moeilijkste wat papa en ik ooit hebben moeten doen voor jou. Maar op dat moment zagen we ook geen andere oplossingen. En we vonden jou echt wel een gevaar voor jezelf. Een eetstoornis, denk ik, voelt aan alsof je je kind kwijt bent. Ik voelde mij heel machteloos. En dat is als ouder verschrikkelijk moeilijk om dat te zien gebeuren. Ja, hoe kijkt iemand daarnaar, Rudy, die voortdurend de kogels hoort fluiten in oorlogsgebied? Nee, ik vind dat eigenlijk zelfs geen verschil. Ik bedoel, het individuele leed van mensen dat tussen hun oren zit, is veel ingrijpender, vind ik. Allee, voor mijzelf ook. Ja, mijn moeder heeft zelf ook een depressie gehad. Dus. En, allee, ik snap dat wel heel goed. Dus ik denk dat de persoonlijke ervaringen veel dieper snijden en u veel meer bepalen uiteindelijk dan het abstracte. Voor mij is het zelfs als ik het omdraai zelfs zo dat ik makkelijker kan omgaan met waar ik terechtkom in oorlogsomstandigheden, omdat ik weet hoe zeer individuele mensen ermee worstelen. Dat klinkt misschien heel vreemd, maar... Nee, ik kan het wel begrijpen. Dat is een vorm van sterkte. Hoe gaat het op dit ogenblik met jou? Goed. Ja. Ik ken mezelf gewoon veel beter. Ik heb natuurlijk al een hele weg afgelegd. Dat is absoluut niet vanzelf gegaan. En ja, in het filmpje zeg ik het ook. Ik werk nog elke dag aan mezelf. Die alarmbellen die gaan op de juiste momenten rinkelen. En dan weet ik van oké, ik moet wat gas terugnemen of het een of ander, of hulp vragen. Maar vroeger ging ik gewoon over mijn grenzen. En dan crashte ik gewoon helemaal. En dan besefte ik dat pas eigenlijk op het laatste moment. En dat heb je nu toch min of meer onder controle? Ja, absoluut. Okay. Veel beter. En de scholen die er ook iets mee doen, die moeten maar reageren. info@tegek.be. En ze kunnen ook een concert van Céla Sou winnen, heb ik gehoord. Ja, dat klopt. Ja, dat lijkt me een mooie prijs om mee te doen. Goed. Dankjewel, dames. Wat is er nog gebeurd in de wereld vandaag? Dit was Niet op de Afspraak. Ladies and gentlemen, Governor Sarah Palin.